vanmorgen dus gepraat en ik denk dat Tariq Ali daar een aantal voorbeelden over zal geven van dat het programma bij ons goed loopt. Wat wij van onze kant uit zeggen is, ja, we hebben natuurlijk nieuwe activiteiten en leningen nodig en programma's nodig. Er zijn 3 programma's die in de pijplijn zijn voor productieontwikkeling. U weet, we hebben gezegd eerst de stabiliteit en dan tegelijkertijd ook productiestimulering opstarten. Er ligt een $10 miljoen project ligt in voorbereiding om de NOB te versterken en dat te doen. Voor wat betreft de bestuurlijke capaciteit verbeteren, ligt er een programma voor het versterken van het Bureau voor de Statistiek en het houden van een volgende algemene volkstelling volgend jaar. Er is een 30 miljoen programma dat wordt voorbereid met het ministerie van ROM, Ruimtelijke Ordening en Milieu. En het PURP-programma, waarbij Paramaribo gerehabiliteerd wordt, dat krijgt een tweede fase. Er liggen dus ook nieuwe projecten op het programma. Maar waar we met Tariq Ali vanmorgen vooral over hebben gepraat, is help ons met versnelde opbouw van de capaciteit. De capaciteit om de instituties weer op te bouwen. En daarin past het Bureau voor de Statistiek, het ministerie van Financiën. De programma's die lopen bij sociale zaken, die lopen bij onderwijs. Waar kan je helpen om ervoor te zorgen dat we dat weer opbouwen en dat we versnelling krijgen in de uitvoering van die programma's. Dat is onderdeel van de gesprekken geweest. Die zijn uitstekend geweest. Er is een lokale vertegenwoordiging onder leiding van Adriana en die is hier in Suriname zelf gestationeerd. Daar is dagelijks contact mee, maar het is ook goed om af en toe regionaal de vertegenwoordiger te spreken. Wij werken ook samen met de Inter-Amerikaanse Ontwikkelingsbank in regionale programma's. Zoals u weet is een paar weken geleden is het project gelaunched in Sao Paulo in Brazilië, het Amazonia Forever. De bescherming van het Amazone-regenwoud. Wij zijn een van de landen die daar deel van uitmaakt. En we hebben daar met de Amazone-landen zijn er afspraken gemaakt om te investeren. Niet alleen voor het behoud van het regenwoud. En daar zijn middelen voor in beeld gebracht. Geld dus. Niet alleen om het bos te behouden. Maar vooral ook om de mensen die in en met dat bos wonen. Dat het er ook om gaat dat als je het bos wil behouden, dat je ook naar het leven van die mensen moet kijken. Die mensen moeten een leefbaar leven kunnen hebben en een goede economie. Wij willen de veiligheid verbeteren in dat woud en zorgen dat dat behouden blijft voor onszelf op de eerste plaats, maar ook voor de hele wereld. Dat regenwoud levert iets wat nergens ter wereld geleverd wordt en dat is een heleboel milieu, een heleboel gezondheid. De longen van de aarde worden ze terecht genoemd. In dat regionaal programma werken we samen. Wij zijn erg verheugd met het bezoek van Tariq Ali hier. Dit is niet zijn eerste bezoek. Hij is hier vaker geweest. Hij kent ons land. Hij is een liefhebber van het Surinaamse binnenland. Hij kent het zo goed dat hij zegt: de volgende keer als ik naar het binnenland ga, neem ik jou mee om te laten zien hoe mooi Suriname is. Ik ga graag met hem mee. Maar ik denk dat het goed is dat we de gemeenschap informeren. Dat ook hier is in alle opbouw van alle wederopbouw van relaties en mogelijkheden voor ons land, dat we ook de gemeenschap via u, de media, kunnen informeren. Dat ook vandaag een goed moment is om even stil te staan. Waar zijn we in de samenwerking? Waar gaat het naartoe? Wat hebben wij eraan? Gaat het leven van mensen verbeteren? Morgen? Nee, niet morgen, maar het helpt wel. De IDB heeft wel een project bij sociale zaken lopen dat inderdaad wel direct helpt.
In een deel van het programma dat bij Sociale Zaken loopt, het IDB-project dat daar loopt, een deel van de middelen van die 30 miljoen US-dollar is inderdaad bestemd voor directe uitkeringen. Dat zijn de middelen waar het ministerie van Sociale Zaken over praat, waarin we kunnen helpen om de directe uitkeringen voor de armste mensen te verbeteren. Maar een belangrijk deel van het project is bestemd om het sociaal programma zodanig om te vormen dat het beter, effectiever is en dat het naar de toekomst gaat en dat het ook echt de mensen bereikt die het wil bereiken. Ik denk dat ik daarmee een hele ruime introductie heb gedaan en mijn deel van de verantwoordelijkheid heb gedaan. Dank je wel. Dank u wel, minister. Short recap. Minister Ragobashin talked about the collaboration between the IDB and Suriname, which has been going on for decades, and he's very pleased with the intensification of this relationship. He also discussed the projects that are pending at this point in time, and that there is from Suriname a special request for the building of capacity, which is a very high topic, important topic for the development of our country. He also talked about the fact that there is not only local collaboration but also regional collaboration, in which Suriname is also a part together with Brazil. And of course he described the projects that are going on in Suriname at this point in time, and especially one, and that's the one with the Ministry of Social Affairs, in which there's direct assistance for people who are in the Surinamese community, and the rest is of course on a total scale of development of Suriname overall. I think with that I summarized what the minister said in English for Mr. Tariq. May I please invite you for your comments, and in which after we will take a couple of questions from the press. Thank you. Thank you very much. Let me first acknowledge and thank the Minister of Finance and Planning for the warm welcome to Suriname. This is not my first time in Suriname, but it certainly will not be the last. Minister, if it's okay with you, I'd like to speak in English. Fawaka. Let me also acknowledge the country representative for the IDB Group, Mr. Adriana Lavallee. Minister, it's with great pleasure, as the General Manager of the Inter-American Development Bank Group, I wish to express our profound recognition for the remarkable progress that Suriname has achieved through our partnership. Although I was unable to understand 99.9% of your speech, I heard repeated very much partnership and collaboration. And I want to reinforce that statement, that the IDB is here to continue to strengthen that partnership and collaboration, to be a strong development partner for you and the people of government of Suriname. Suriname has become a shining example of countries in the region that we're immensely proud of the achievements to date. At our bilateral just held, I was remarking to the minister that several of the videos that we do internally as an institution, we highlight a lot of the work that we do in the country of Suriname, and that's something we're very proud of. Mentioned as well is the work that we want to do, and really as a clarion call by the minister in terms of helping the Suriname ecosystem build capacity, is working more closely with the private sector, and I'm very happy to say that we've had some success in the last couple of months, and there are a couple of deals that are happening, and we hope to continue working with the private sector more closely, Minister, as we recognize that the story of economic growth and sustainable development is not only the obligation of the public sector, but the private sector as well. Recently, we announced through our private sector arm, the IDB Invest, a deal of $14.5 million loan agreement with the Kuldix Port, and that is just one of many deals that we're working with. On these missions, I have the opportunity to meet with the private sector, and I must remark, I met with two very strong sort of names in the Surinamese private sector, and I was very impressed in the way and manner they position the companies. Clearly, there is a greater good and objective in the way that they position the business. Two of the companies went into detail of how the SDGs form a major part of the way that the business is run and governed, and I think that foretells a great future for the private sector if that is the type of progressive thinking that we can expect in Suriname.
We have helped Suriname in several things, and Suriname must be commended to its commitment to diversity and equal opportunities. It's truly commendable. The minister and I spoke about, and he spoke very passionately and proudly of the strong gender balance in his team and several of the strong institutions in Suriname, and that's something, Minister, that we take very seriously, and we're very happy to be a partner in that from that perspective. Minister, as you know, we are working with several programs. The Paramaribo Urban Rehabilitation Program has made remarkable progress, making this beautiful city far more vibrant, and we look forward to see that program continuing. We are also working on the waterfront upgrades and the completion of the buildings on the water cant 30 to 32. Paramaribo is set to showcase Suriname's dedication to restoring a much heralded World Heritage Site and attracting more tourists, which is an important part of the sector. Of equal importance and to be commended is Suriname's initiative in adopting greener and cleaner energy solutions in the interior regions. This deserves praise. By prioritizing sustainability, Suriname is contributing to mitigating climate change and creating new avenues for economic growth. When we look at education, we are witnessing the first signs of practical and a modern approach to educating children, coupled with the renovation of schools in the interior. These efforts are crucial in providing quality education and empowering future generations. At the IDB Lab, we're doing wonderful things. Yesterday, I had the opportunity to visit the Wi Uma Fru Sranan, Suriname's first all-female agricultural cooperative, which is focused on empowering tribal women by cultivating and processing cassava, but external shocks, obviously like COVID-19, impacted that operation, and we have now sought to reignite that project through a project we are calling the Reset Project. And that project is focused on implementing innovative agricultural technologies, digital processes to create a sustainable and inclusive model for cassava. And we were greeted and gifted several of the produce and products there, and I must say the quality is of immense value. In conclusion, Minister, I want to express our deepest appreciation to you as the Minister of Finance and Planning for the Government of Suriname and your team for your unwavering commitment to these transformative projects. The IDB as a partner is pleased and honored to be part of this journey, and we look forward to strengthening our collaboration for the benefit of the Surinamese people and the improvement of their lives. Thank you. Thank you very much, Mr. Ali. Leden van de pers, aan wie mag ik het woord geven voor de eerste vraag? Meneer Cairo. Ik heb een paar vragen. Minister, u heeft aangegeven dat er ook ten aanzien van de NOB-projecten over u noemt een bedrag van 10 miljoen. Kunt u dat een beetje meer daarover vertellen? Wat dat nu gaat inhouden? Even alsjeblieft de vraag opnieuw in de mic. Want we zijn namelijk live op Rasonic en op Suriname. Graag. Ja? Ja, ik denk dat hij aan is nu. Hallo? Ja. Ja, minister, u haalde aan dat er ook ten aanzien van de NOB een project gaat komen. Kunt u concreet wat meer daarover vertellen, wat het precies inhoudt? Ook over ROM, het ministerie, noemde u een project van 30 miljoen. Wat houdt dat project concreet in? En u zei ook dat sociale zaken wat financiële uitkeringen rechtstreeks vanuit middelen van de IDB gaan komen. Tijdens de vorige regering was er ook al een ander project. Ik dacht dat het heette Bromtje Futamara project. Is het dat project of is dit een totaal ander project? En voor Mr. Tariq, you have spoken about collaborations with the private sector. What are the projects that are being discussed at this moment that could be executed shortly? Thank you. Ja, 3 vragen. Het eerste het project van de NOB voor 10 miljoen US dollars. Doorgaans zijn dit soort projecten hebben 2 componenten. Eén is dat er een deel van dat geld gaat richting leningen
waardoor leningen beschikbaar komen voor de private sector. Maar vrijwel altijd zit in dit soort projecten ook de wederopbouw van dat instituut, dus van de NOB. De verbetering van de voorzieningen, zorgen dat de bank de moderne technieken kan toepassen, dat de bank de reach-out kan doen en niet alleen in Paramaribo blijft hangen. Dus dat soort aspecten zitten er altijd bij. Dus dat is één. Het tweede project van ROM, wat de specifieke zaken daarvan zijn, weet ik niet. Wat is dat? Heb je daar iets over, Iris? In de eerste plaats gaat het natuurlijk over governance, wat je zegt, bestuur van de sector milieu. En natuurlijk de wetten die recent ook zijn aangenomen, hoe die geïmplementeerd zullen worden. Milieu is nog vrij nieuw in het land. Maar misschien moet je een microfoon hebben, Iris. Want anders hoort niemand je. Ja, ten aanzien van het Kan je een beetje naar voren komen staan, want anders ben je niet in de camera. Ja, het is... Ten aanzien van het project van ROM gaat het in eerste instantie, zoals we weten, dat Milieu een nieuw ministerie heeft. Ook het hele bestuur en governance van Milieu is ook nieuw. De wetten zijn nu pas aangenomen, maar die moeten ook correct geïmplementeerd worden. En zoals we weten is daarbij ook altijd de uitdaging van de enforcement. Milieu heeft daarbij in het project ook een onderdeel opgenomen voor een nieuwbouw, omdat ze ook goed gehuisvest moeten worden. En tegelijkertijd wordt meegenomen NIMOS, dat omgevormd zal worden tot de autoriteit. U weet ook dat ook daarvoor recent een nieuwe wet is aangenomen om te gaan van het NIMOS naar een Nationaal Milieuautoriteit. Al dat soort zaken komen dus bij dit project aan de orde. Om wetten aan te nemen is één, maar we moeten dat ook gaan implementeren. En de minister gaf het net al aan bij het project van NOB. Een deel sterk gefocust op institutionele capaciteitsversterking, de sterke instituten terughalen. En dat zal ook bij het project van ROM het geval zijn. Ik moet wel aanhalen, de projecten die u aanhaalde, dit zijn pipeline projecten, zoals de minister aangaf. Dus die zijn nu in de design phase, waarbij inderdaad al dit soort uitdagingen aan de orde komen. En we dan, wanneer het project zover is voor ondertekening, dat we wel al een idee hebben hoe we dat gaan oplossen. Dus nu in de design phase en dus in de pipeline. Dank je. Nou, neem de vraag van Sociale zaken, was er nog een vraag? Bromkifu Tamara, is dat hetzelfde project? Nee, dat is niet hetzelfde project. Het Bromkifu Tamara project, dat is een project dat ging over conditional cash transfers en dat toen niet is doorgegaan. Het huidige project heeft dat aspect gedeeltelijk erin. Maar voornamelijk wordt hierbij gefocust op de opzet van een Beneficiary Information System. Dat houdt in dus dat alle wijkkantoren van sociale zaken eigenlijk geconnect moeten worden. Waardoor we dus een beter systeem hebben. En we kunnen voorkomen, waarover de laatste tijd zo vaak gesproken wordt, dat mensen verschillende uitkeringen kunnen krijgen, maar dat het wel op een gereguleerde manier plaatsvindt. Dank je. Okay, and then also nog the question for Mr. Ali with regarded collaboration with the private sector. A little more detail on those projects, please. Yeah, no, thank you very much. Well, I think I would have shared the two projects that have been executed in execution with the Kuldixim and Fernandez. I would say broadly, and obviously respecting the sanctity of ongoing pipeline and dialogue conversations with the private sector, we are very much committed to the private sector regionally as well. I mean, it's something in Suriname, but this is an institutional and a presidential priority of us. One of the things that we discussed with the minister that we see ourselves as having great intervention is in the area of capacity, helping the private sector prepare itself to not only bank with a multilateral such as ourselves, but to understand areas and modalities of financing such as PPP. What we recognize is that the needs of a country that creates inclusive and sustainable economic growth cannot be borne only by the public sector, and there's a major role for the private sector, and we are here to help the private sector become more involved in that section. And one easy way of doing that is we work with the private sector in understanding PPPs, the modalities, we provide training, we help create a more enabling environment through legislative and regulatory reforms. Oké, Abi, mag ik het woord geven voor de volgende vraag? Ja, daarachter. Kunt u even opstaan naar voren lopen? Ja hoor. Yes, thank you. Good
Good afternoon. Ik begin eerst bij de meneer van de IDB. When we're talking about working together and financing different projects, we are looking at climate change. What are the other projects that you will be doing with Suriname to make sure that if we're talking about climate change, that there are different ways to incorporate the different aspects of climate change? Is it? Yeah, I'll attempt to answer the question. So climate change is a transversal theme to everything that we do at the IDB. It's mainstreamed into everything. I think people sometimes believe that climate change is specific to a climate change project, but several of the projects that we do, there are components that involve climate change. One obvious thing that comes to mind in terms of dealing with climate change is, again, helping the government prepare projects that are aimed at climate change. And one way of doing that is creating an avenue for proper project preparation. And with therefore having a focus on project preparation, you can make projects more bankable, again, for the private sector. Vraag voor u. Oké. Met betrekking tot, u heeft daarnet ook gepresenteerd dat Suriname 14 leningen heeft bij de IDB en 4 schenkingen. Wat is dat traject dat we dus deze leningen zullen uitbetalen? Als we kijken naar onze schuldenlast in het buitenland, hoe staat het daarmee? De bedoeling is dat we alle schulden terugbetalen. In de afgelopen jaren, vanaf 2020, dat die regering zit, is het zo dat je schulden herschikt en sommige schulden blijf je betalen. Dus daar komt geen herschikking in. De schulden die we maken bij de IDB en bij de Wereldbank zijn tegen dusdanige gunstige condities. En de regels zijn zodanig dat daar geen herschikking in komt. Dus die blijven we betalen. Het is dus niet zo dat we bij de herschikking alles hebben geherschikt. Een deel van de schulden zijn we blijven betalen. De leningen die we al hadden bij de IDB, die zijn we blijven betalen. De leningen die we bij de Wereldbank hebben, die blijven we betalen. Dus een stuk commitment, ook een stukje trots aan de Surinaamse bevolking van luister, je loopt niet weg. Waarom is dat zo? De leningen van de IDB en de Wereldbank, die zijn tegen hele lage rentes. En voor hele lange looptijden. En in ruil daarvoor wordt heel vaak, in ruil daarvoor, ik zeg het zo, wordt daar vaak tegenover gevraagd dat je daar dus geen herschikkingen in gaat doen. De voorwaarden zijn heel gunstig en ze zijn voor heel lange termijn. Wat ik in het begin zei is belangrijk in dit opzicht. De IDB is geen bank die leningen verkoopt à la dol. En wij hebben dat ook niet nodig. We moeten er inderdaad voor zorgen dat als we leningen nemen, dat we ze kunnen blijven terugbetalen. Iedere keer als we een lening bespreken, ook met de IDB, is het zo dat we kijken of dat past in het IMF-framework en in ons framework voor terugbetaling. Als dat er niet in past, gaat het niet door of het gaat in een ander tempo door. En de afspraak die we hebben is dat de schuldquote, dus het percentage aan schulden, langzaam maar zeker omlaag gaat. En dat doel blijft overeind staan. U zult zien dat de Suriname Economic Oversight Board een schuldquote noteert van 122%. En dan lijkt het erop alsof die schuld verhoogd is. Maar het heeft ermee te maken dat de wet op de staatsschuld gewijzigd is. Misschien moeten we daar een andere keer over praten. De schuld is niet toegenomen. De wet op de staatsschuld is gewijzigd, waardoor dit percentage een stukje hoger ligt. Maar dat gaan we vandaag niet uitleggen. De vraag is zeer relevant. Letten we erop dat als we nieuwe leningen nemen of we het kunnen dragen? Ja, dat is een van de eerste dingen waar we op letten. Zorg ervoor dat als je een lening neemt, ook als het een goed ontwikkelingsdoel heeft, dat je hem op termijn kunt terugbetalen. Oké, dank u wel. De volgende vraag? Ja, minister, goedemiddag. Om te blijven bij uw woorden, u zei dat de IDB-vertegenwoordiger heeft aangegeven dat ze tevreden zijn hoe het IMF-programma verloopt. En op basis waarvan komen zij tot een dergelijke conclusie?
De IDB heeft een aantal voorzieningen en faciliteiten die geboden kunnen worden. En op het moment dat we overeenstemming hadden met het IMF in 2021, ja, 2021, was het zo dat nieuwe faciliteiten opengingen. Toen het programma stagneerde, zag je dus ook van de IDB blijft partner, maar de windows voor financieringen en de windows voor samenwerkingen worden wat lastiger, er wordt nauwkeuriger naar gekeken. Toen we de overeenstemming hadden laatst, een paar maanden geleden met het IMF, bleek weer dat weer veel meer ruimere mogelijkheden ontstonden. Het IMF, de IDB en ook de Wereldbank, daar zijn we voortdurend in dialoog mee. En ook in de communicatie met het IMF, als wij zeggen van wij kunnen, het IMF financiert niet alles. En de financiering van het IMF heeft een heel specifiek karakter met hele eigen doelen. Sommige delen van de funding van de IDB die zijn zodanig dat ze grote flexibiliteit geven in beleid en bestuur. En dat maakt het dus mogelijk. Maar op het moment dat je dus die samenwerking met het IMF niet hebt, gaan die windows dicht. En dat soort faciliteiten gaan open. We moeten niet onderschatten dat, ik zeg dat vaker, laat me dat herhalen hier, de samenwerking met het IMF geeft inderdaad geld als mogelijke oplossing, maar wat het in belangrijke mate geeft is het vertrouwen dat het teruggeeft. En je ziet dat in dit soort instituten terug, dat op het moment dat we met het IMF in het programma zitten, dat de hele dialoog met instituten als het IMF, met overige instanties, dat die een stuk vlotter lopen, makkelijker lopen. Op het moment dat wij weer dus de overeenstemming met het IMF hebben gehad in juni, was het? Juni, dat je ziet dat we een veel betere communicatie met de Amerikanen hebben, met de Fransen, met de Nederlanders. Waar kunnen we helpen? Waar kunnen we helpen bij de douane? Waar kunnen we helpen bij je anti-money laundering programma's? Waar kunnen we helpen bij capaciteitsversterking? De internationale steun komt een stuk duidelijker tot stand en ook bij de IDB. We zijn daar heel erg blij om. We moeten dat niet onderschatten. Geld is niet het enige en vaak ook niet het belangrijkste wat met het IMF meekomt. Dat vertrouwen is zo erg belangrijk en dat helpt heel erg. Oké, dank u wel. Is er nog een vraag? Een gelegenheid voor één vraag, anders gaan we afsluiten. Nee? Prima. I know that we are tight for time. Thank you. I would like to ask Iris to do the translation in terms of time constraints, the questions that were asked. Yeah, the press asked a little bit more collaboration about yeah, you're handling that? We can close? Okay. The press asked some questions about the collaboration or about more details about the certain projects. And of course, as Iris explained, some of them are still in the pipeline, so they're in a design phase and not yet ready to answer all the questions. There was a question about the IMF, because the minister made a statement that the IMF program is well incorporated in the collaboration between the bank and the country, and Suriname. And the minister explained how that works together and how it is not only always about money, but more about trust, and that we are on the right track when we're looking at that aspect. And of course, there were some questions about the projects that were a little more detail about the projects that are going on, walking as we speak right now, and the minister gave some more detail on those projects spending. So that was it. I think for now there are no more questions. I would like to thank the press and of course Mr. Tariq Ali and the representatives from the IDB for your time. I hope that we pressed it all into 30 precious minutes. Thank you so much and have a fruitful afternoon. Dankjewel ook aan de leden van de pers. En hopelijk tot snel de volgende keer met weer meer goed nieuws. Dankjewel, heren van de pers en dames.